Hallo kijkers, ik ben Mark en ik ben er vandaag weer terug met Empires of the Undergrowth. Ik heb eventjes een kleine testje gedaan, testje. Ik heb eventjes een level aangeklikt van heb ik die nog wel gedaan, maar er komt nu een nieuw dialogue, dus nee, die hebben we nog niet gedaan, dus we gaan eens even kijken wat we willen doen. Dus even willen zien. En nu over deze. Let's begin with a small threat. Connecting the Fuska colony now. I will let 10 through to start with. Mieren. Uh-oh. The queen is in danger. Perhaps I should stop the experiment. Kill them. Kill him. Kill him. Niet doodgaan nu, queen. Wat zei ik nou? Niet doodgaan. What is going on? What happened to the queen? The ants were weak and confused. We should start again with a healthier colony. Very well. Purge the former carrion. Zucht. Reload. Nog een keer dus. Laten we deze gewoon in een aparte sector doen. Deze die zetten we dus gewoon allemaal hier neer. Terwijl deze gewoon de verdediging in gaan. Deze worden dan een beetje onze workers. Dus ja. Oké. Dan moet ik het nou even overnieuw starten. I think it is time we connected the outworld to the feeder colonies. I want to see how these eruptors respond under pressure. I will prepare the experiment. Let's begin with a small threat. Connecting the Fuska colony now. I will let 10 through to start with. Eigenlijk best wel grappig dat ze gewoon uit deze pipe komen van een ander nest. Gaan ze naar binnen toe om te kijken wat hier nou allemaal aan de hand is. Of ik heb gehoord dat sommige mieren nog wel eens met andere koloniën willen samenvoegen. Hoorde ik. En las ik ook. Dat is wel grappig eigenlijk. Ja, hier word ik niet blij van. Ik moet er een andere ook nog even erbij halen. The queen is in danger. Perhaps I should stop the experiment. No worries, we have still spawn. Niet dus. What is going on? What happened to the queen? Oh, daar heb je royal the jelly ants were weak and confused. We should start again with a healthier colony. Very well. Purge the former carrion. Reload. Okay. Deze moet even naar buiten gaan, want ze moeten eigenlijk even eten vinden. Zie je. Huh.
Dit is ook best wel grappig. Gewoon een level waar je gewoon dit kunt doen. Gewoon een beetje als het hoofd van de mier. Zo van, ja, dat moet je nou doen. En dan dat. Gaf. This is a gateway mission. Nee, volgens mij is dat nog wel een lastiger. Denk ik. Dus we gaan gewoon deze nog eens proberen. This Formica Fusca queen has set up home beneath a rotting log. She is tips hoef ik niet te vinden. Vulnerable. Her first brood will need to move quickly if the colony is to survive. Their priority now is to find food, and there is plenty around. But there are other hungry creatures down here. The workers will need to be vigilant. So. The ants have encountered a pocket of woodworm. These defenseless weevil larvae will make an excellent meal for the colony. They will be butchered and carried off for processing. Deze moet even weg. Komt daarin in de plaats. The workers have uncovered carnivorous larvae of Ochipus olens, the devil's coach horse. They are born ready for combat, with powerful slicing mandibles for chopping up their prey. They are still small, however, and must undergo a final pupation before their armor is fully developed. If the ants are fast, they should be able to overwhelm these critters. This colony must remain small for now.
food is too scarce to support greater numbers. Okay, there are intruders in the nest. If the ants had disturbed the adult of these larvae, the outcome for the colony may not have been so fortunate. They must expand with caution. So, we hebben er nu iets van 13. Een soort van, denk ik. Dus dan gaan we hier even heen. Dat daar ook nog wat eten is. There are intruders in the nest. Zo, dan zijn er ook weer een paar. Waar we ook weer eten van kunnen krijgen. Dat is mooi. Dus kunnen we het beter gewoon bij elkaar zetten. Workers have done all they can to prepare this brood chamber. Kijk, deze nog allemaal geüpgraded worden. Ja, die. Die zijn allemaal geüpgraded. There are intruders in the nest. Oké, die gaan ook allemaal dood. Dat is mooi. Ja, dat is in ieder geval de bloeding, laat ik maar zeggen. Kunnen ze gelijk hierover naartoe gaan. Dan daar naartoe. These wood lice will make a significant addition to the colony's larders, but they are clinging tightly to the ground. It's going to take some effort to dislodge them. Ja, dat weet ik al. Mooi. Thank you.
This colony must remain small for now. Food is too scarce to support greater numbers. Ah, you're coming out. The colony is starving. There is not enough food to feed the new brood. Oké, nu gaan we hier even heen. Misschien heel handig om gelijk naar een andere aanval precies te doen, maar... There are intruders in the nest. Nou, toch wel dus. Zo, we hebben ook weer een hele aantal soldiers, dat is mooi. Okay, daar staat er ook nog één, is er nog één? Oh, we kunnen. Er stond er iets van 35. Zal wel. Of is dat de hoeveelheid eten er nog aan zit? Ik ga er vanuit. Bloep, even daar naartoe. Predators are loose in the nest. The larvae must be protected. Ik ga nu in ieder geval een hele hoge voorraad aan eten opsparen. Want we hebben toch de ruimte ervoor. We hebben in ieder geval heel wat eten wat we kunnen gaan voorraden. Ik wil ze alle 26 even hier hebben, voordat ik weer ga aanvallen. There are intruders in the nest. Met soldiers gaat het wel veel makkelijker, dat weet ik. Ik zou bijna kunnen zeggen dat dit gewoon een echt spel is. Ja, is het toch ook? Nee, maar dat het ook in het echte leven zo gebeurt. Volgens mij doet het dat ook. Volgens mij, nou, ik weet het haast wel zeker. Oké, die kunnen we ook even gelijk even upgraden, laten we dat ook maar even doen.
ik even hierheen. Dat moet gemakkelijk kunnen. Dat is het enige wat we nog gaan doen, is dit gewoon nog een beetje upgraden en that's it. The colony is starving. There's not enough food to serieus, feed kost zoveel eten. Ja, ze komen in ieder geval weer met eten aan, dus dat scheelt. We hebben er in ieder geval 38. Zo. Oh wacht, dat kost wel 20 per stuk. Oeh. Niet aangedacht. Even allemaal maximaliseren. Of ja, hoeveel we kunnen. Oké, dit kunnen we dan beter gewoon even zo doen. En dan gaan we nu even hierheen. De Mierenleger. Al met veel soldiers. Dat is gewoon precies wat ik wil. Ik vind het wel jammer dat je ze niet kunt signaleren. Er zijn intruders in de nest. Oké, mooi. Kunnen we beter voor deze gaan? Want de vorige keer toen ik dat deed, ging het helemaal fout. Deze hebben we ook nog niet eens geüpgraden. Nagaan. Ik dacht eigenlijk wel wel, maar nee, dus. Deze kunnen we niet meer upgraden. Oké. Dit gaat ook niet meer lukken. Per stuk, 50 bedoel ik. There are intruders in the nest. Dark. Er moet nog wat te doen zijn, volgens mij. We zijn nog alleen maar eentje, volgens mij. Ja, en dat waren ze. Kunnen in principe even die andere gaan upgraden, die soldiers, maar die zijn natuurlijk wel veel sterker. Of veel sterker dan de worker ants natuurlijk. Want ze zijn natuurlijk gespecialiseerd in het aanvallen van andere dieren. Workers daarentegen niet. Die zijn natuurlijk erg gespecialiseerd in het werken. Al is ook niet zo. Misschien maak ik ook maar wat op. Misschien is de logica er al wel bepaald. Ik begrijp het weer niet. Kan natuurlijk ook. Even kijken hoeveel eten gaan we nog krijgen. Zijn er nog wel best wel wat. Nee, never mind. Kunnen we beter nog even dit eten bewaren. Nu wil ik eigenlijk even voor hun gaan, zodat we daar even heen kunnen. Predators are loose in the nest. The larvae must be protected. Kijk, volgens mij gaat het wel beter dan de vorige keer. Ja, de vorige aflevering bedoeld dus. Ja. Lekker. We kunnen gelijk daar even heen. Toch bezig zijn. Ga je vast bewapenen op de laatste. Gelukkig blijft ze wel een beetje gefocust hier al.
Oké, er is nog maar één opdracht gegaan wat we moeten doen. Daarvoor kunnen we... Ja, wat zou ik doen? Upgraden. De soldiers. Ga ik een beetje van beide of niet? Oké, dat is alles wat ik ga upgraden. De middelste gedeelte, dat gaat me niet lukken. Want daar heb ik gewoon te weinig eten voor op het moment. Dus ik zeg gewoon alvast daar gaan staan. Dit is een laatste weg wat er moet gebeuren voordat het helemaal klaar is. Ja, met deze hap. We hebben in ieder geval genoeg eten om ons te blijven bevoorraden. Dus ten eerste wel heel mooi. En ten tweede, we hebben natuurlijk nog heel wat eitjes op voorraad liggen. Oké, ik zeg gewoon YOLO. There are intruders in the nest. Oh god, een gifspuiter. The ants have stumbled into the path of a fully developed devil's coach horse beetle, and it's hungry for breakfast. The beetle is almost four times the size of a black ant and protected by thick Oké, dat was dus nog niet de laatste aanval. Whilst it bites at the tiny defenders, it sprays foul-smelling secretions from the end of its raised abdomen, disorientating the ants. The devil's coach horse is dead. Its corpse will provide food to support dozens of... Oh, gelukkig, dat is niet zo'n gifspuiter. Gewoon dat ze in de war raken. Oeh, 100 food. Lekker. Zou ik het doen? Nee. Ik ben een beetje een... Beetje pushy, maar oké. Oké, let's go. There are intruders in the nest. Oké, er gaan wel wat van onze mieren dood, maar we hebben in ieder geval genoeg om het blijven functioneren, denk ik. Hoop ik. Oké, even terug hierheen. Even weer een beetje verzamelen. Oké, maar nu hebben ze een spray gedaan. Wat betekent dat ze nu niet gelijk kunnen sprayen. Nog eentje. Hoppa. That's it. This Formica Fusca colony has now established itself as a rising power in the undergrowth. Soon their territory will need to expand above ground, where new challenges await. For the time being, however, the queen is safe. Hey. Heel mooi dat ze dat zo een beetje laten zien. Gewoon dat je de map nog een beetje ziet, maar dan in een soort van cutscene. Mooi zo. Extra royal jelly. Nice. Kunnen we wat meer upgraden. Toppie. New species of ants. Oh ja, tuurlijk. Gaat het nog door? Ja, top en al, maar nu. Oh, gaat vanzelf. Ik dacht al. Except. Oh, dan kun je er één van de kiezen. Het level. Spoils voor je vorm Carrion. Royal Jelly en E.T. Tweede vorm van Carrion. How is the colony progressing?
The Queen is exhibiting interesting new behaviors. I believe the colony is beginning to adapt. Ooh! Fuchal! Kijken. Nee, niet deze. Deze hebben we net gedaan. En de volgende manier gaan we natuurlijk deze doen. Subjugation. Ik wil even kijken. We hebben 150 Royal Jelly voor nodig. Ik denk dat we dat beter eerst kunnen doen. Mortar. What the fuck is... Nee. Ja, we kunnen natuurlijk ook al de Black End verbeteren, maar... Dat hoeft op zich niet. We gaan gewoon eerst de Wood End proberen te maken. Jullie mogen in ieder geval even genieten van het eten hier. Dat is echt lekker veel. Het is gewoon zoveel dat we nog gewoon heel ge... Een nieuw gebied moeten regelen. Anders komt dat niet goed. Lekker veel eten. Natuurlijk kunnen we ze nog ook gelijk upgraden. Hoe meer eten, hoe... Meer voorraad. Heerlijk dit, gewoon upgraden omdat je zoveel eten hebt. Behalve, ik ga nu deze aflevering weer afsluiten. Ik hoop dat ik vond. Geef een lekker vaak al. En dan zie ik volgende keer weer. Later.